In deze aflevering ga ik jou laten zien hoe je een stuk kozijn kunt repareren aan de onderkant. Ik heb daar een klein trucje voor en ik wil dat met jou delen zodat jij dat kunt repareren. Dus ben jij benieuwd? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Hoi en hartelijk welkom bij Schildersbedrijf Edens. Vandaag ga ik je weer iets laten zien omtrent het repareren van een stuk kozijn zo aan de onderkant. Ik ga je gewoon een techniek laten zien hoe ik dat repareer, dus ik neem je gewoon even mee in het project. En mocht jij het leuk vinden om deze schildertips te zien en weten hoe jij dat de volgende keer ook kunt doen, zorg dan dat je abonneert hieronder op mijn kanaal en druk ook even op dat belletje, zodat je de tips die nog hierna komen niet zult missen. En vandaag ga ik je dus laten zien hoe je dat stuk kunt repareren aan de onderkant. Daar heb ik gewoon even een trucje voor, maar soms in de praktijk is het altijd lastig van nou zo moet het. Dus ik laat je gewoon stukken zien van de praktijk, hoe ik dat oplos. En wat ik ga gebruiken is een 2 componenten epoxy. En dat kun jij gewoon ook kopen in de winkel. Er zijn natuurlijk andere spul die je nog kunt gebruiken. Maar in dit geval gebruik ik iets wat jij ook kunt kopen in de winkel. En ik ga je dat vandaag laten zien. Dus ik ga even de spul klaarzetten. En dan kun jij ondertussen hieronder abonneren op mijn kanaal. Nou, dit stukje is hieronder verrot. En de lijn eronder van het kozijn die loopt nu wel hierdoor. Maar hier is dus een stuk eraf. En dat is vrij lastig om dat mooi recht te krijgen. Om dat op te vullen met component. Nou, ik ga jou laten zien hoe ik dat doe. En ook met name hoe je dat mooi recht krijgt. Zorg ervoor dat je altijd even de hele boel uitvreest met een freesmachine. Nou, dat heb ik al gedaan zojuist. Dus dit is wat er eigenlijk overblijft, wat gerepareerd moet worden. En nu ga ik je laten zien hoe ik dat doe. Want het probleem is dat deze stoep, die lag veel te hoog. Die kwam als het ware tot hier ergens uit. Dus tot zo uit. Nou, dan begrijp je dat dit stuk kozijn, die ligt eigenlijk een heel stuk onder de stoep. En daardoor blijft al het water en zand blijft dan hier hangen. En wordt dat nat en gaat het als een spons, ja, trekt het in het hout. Dus ik heb eerst het probleem opgelost door de stoep te verlagen. Je ziet nu dus een stuk ruimte hieronder. En dan moet dus dit uitgerepareerd worden. Ik ga hier, dit latje heb ik even gepakt en toevallig is die qua dikte en breedte past die er net tussen. Dus die doe ik er straks hier tussen. En dan hou ik hier nog wat ruimte over. Nou, daar heb ik een ander klein latje voor die precies eronder past. En die duw ik zo ver naar voren als dat kan. Dus tot zover, dan zie je dat deze lijn nu mooi netjes doorloopt op de onderkant. Nou, dat is iets wat je even vast moet houden. Mocht dat nog niet helemaal zijn, dan kun je hem nog proberen iets omhoog te drukken. Maar bij mij zit hij al vrij strak. Dus dit stuk ga ik gebruiken om te repareren. Nou, wat belangrijk is dat je deze 2 elementen even beplakt met plakband. Nou, ik gebruik hiervoor gewoon een normale, die gladde plakband van plastic. En die trek ik even over de oppervlakte mooi strak. Inmiddels heb ik dit latje beplakt met plakband, een gladde plakband. En mijn kleine latje die ik bovenop ga leggen. En het is even handig dat je even de muur even licht afplakt, zodat je niet hier op de muur allemaal het component gaat krijgen. Nou, ik plaats hem eronder. Ik hem zoveel mogelijk aan te drukken. Dan zit er dus nog ruimte tussen en dan ga ik deze even eronder plaatsen. En die laat ik door tot aan de muur. Zo. Probeer die een beetje in model te houden. Dan kun je met deze nog proberen iets eronder te krijgen. Zo. Als je hier dus plakband aanbrengt op het hout, dan kan die straks veel makkelijker loskomen dan als je kaal hout hebt, want dan gaat hij dus kleven aan het hout. En dan trek je hem daarna weer kapot als je hem los wil hebben. Dus altijd even gladde plakband erop zetten. Voor het repareren gebruik ik eigenlijk een 2 componenten epoxy in dit geval. Je kunt er ook nog andere spul gebruiken, maar ik gebruik nu alleen datgene wat je voor de consument
te kopen is, ook natuurlijk in de winkel en makkelijker te verkrijgen is. Er zijn andere materiële spullen wat je kunt gebruiken, maar daar heb je gewoon een cursus voor nodig om het goed op te bouwen. Dus ik doe nu gewoon datgene wat elke doe-het-zelf zou kunnen doen. En we gaan deze samen mengen. Dus ik pak hier van A. De verhouding is 1:1 voor dit materiaal. Dus kijk even op de verpakking wat de verhouding is van jouw component. Maar in principe is de epoxy over het algemeen 1:1. Dus dezelfde hoeveelheid met elkaar vermengen. Nou, dit is beide ongeveer hetzelfde. Zie je? En dat moet je samen even goed mengen. Hoe ik dat doe is vaak even draaien. Zo. Dit papier is gewoon van het stucadoorspapier. Dus dat kun je gewoon een keer een stukje ergens van iemand krijgen of meenemen naar een bouwproject. En dat kun je dan eronder doen. Of een plankje, kan ook. Je ziet het, de kleur is gewoon één kleur nu geworden en dat is wat je moet hebben. Je moet zorgen dat die één kleur wordt, want anders gaat die niet harden. Dus zoveel mogelijk één kleur maken. En dit is een vrij kleverige materiaal. Om dit goed schoon te krijgen heb ik straks een hele goede tip voor je, dus blijf zeker kijken. Dit is inmiddels nu vrij stevig en dik en ik ga dan nu laten zien hoe we dat gaan repareren. Oké, ik ga nu eerst de onderkant even vullen. Zoveel mogelijk kun je er dan indrukken. Zorg eerst dat je het component goed indrukt en ook alle randjes in het hout een goede aansluiting krijgt. Dus ik druk altijd meestal even eerst de component volledig in het hout. Zo. Ik moet nog even wat bijmaken, want mijn andere component was op. Dus ik ga hier van deze bot nog even wat nieuwe maken. Om het goed langs die rand te krijgen moet je even wat meer pakken. En dan moet je op de punt van je plamuurmes, daar moet je even drukken zodat het naar voren komt. Kijk. En dan kun je daarna de laatste beetje even goed in model brengen. Onderin langs die lat trekken. Dit mag voldoende zijn om het even in model te brengen. Je krijgt hem niet helemaal strak, dus je kunt beter even dit goed uit laten harden. Nou, als je nou klaar bent met plamuren, dan bewaar dan even, heb ik hier ook een klein stukje nog plamuur. Zodat je altijd even daar kan voelen of het hard genoeg is om het verder te gaan bewerken. Dus ik heb altijd een klein stukje over. En deze plamuurmessen die zijn natuurlijk nu enorm vies. En om ze goed schoon te maken heb ik hierboven in de YouTube kaart heb ik een hele handige tip hoe je deze plamuurmessen makkelijk en snel schoon krijgt. Dus bekijk die even en dan zul je ook dit zelf kunnen doen. Het is nu 2 dagen later. Het heeft even een dag geregend, dus ik heb niets kunnen doen daarin. Maar nu kun je zien, ik haal de plakband eraf. Nou, dit mag dan de eerste rand zijn om het netjes voor elkaar te krijgen. Voordat ik wegging, 2 dagen geleden,
heb ik nog even deze rand er alvast ingemaakt. Omdat dit 2 Meranti kozijnen zijn, is het wel heel mooi om dit randje alvast erin te maken. En hoe je dat doet, moet je even nu in de YouTube kaart kijken. Daar heb ik een link neergezet hoe ik dat doe. Want dat is een heel mooi trucje. Dus bekijk die even en dan weet je ook hoe ik deze dingen erin maak. Nou, dit is nu redelijk glad. Alleen, ja, hij loopt nog niet helemaal goed. Hier zit nogal een deuk in en zo, dus je moet hem even nog bijwerken. En dat ga ik doen met 2 componenten plamuur polyester. Voor de laatste beetjes gebruik ik wat polyester plamuur, de plamuur en de verharder. Dat is ongeveer 1 op 10. De reparatie is gedaan met een 2 componenten epoxyplamuur. En de toplaag, de kleine nerfjes eruit halen, heb ik gedaan met een polyester plamuur. Vervolgens heb ik hem 2 keer in de grondlaag gezet en nog 1 keer in de aflaklaag gezet. Dit mag voldoende zijn voor het repareren van zo'n kozijn. En wil jij de volgende keer dit soort reparaties nog meer zien of ander soort werk? Zorg dan dat je hieronder abonneert op mijn kanaal. En geef even zo'n duimpje als je het weer een goede schilderstip vond. Volgende week ben ik er weer met een nieuwe schilderstip. En ik wil je bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Adios.